Dus dat is Joren Brusseles, maar je deed het zeker meriteit. Danny Klein. Danny Klein mag zich in 2013 Brusselaar van het jaar noemen. Danny Klein, dat is de zangeres van Vaya con Dios, maar bovenal een geboren en getogen Brusselse. Ik ben een echte Brusseles. Ik ben in Schoorbeek geboren, in Heveren opgegroeid. Waar een spoken Brussels toe is. Mijn havers worden Brussels. Mijn groothavers worden Brusselaars. Dus ja. Dat Danny Klein de eretitel verdient, daar zijn de oud-Brusselaars van het Joer het roerend over eens. Ze hebben ook geen schrik voor Brussels te klappen. Want ik ken Brusselaar, ze hebben schrik voor Brussels te klappen. Dus je moet niet tegen aan eigen klappen. Hè. Je bent alleen voor het vierde. Dus ik vind dat. En ook een toffe masker. Hè. Allee, ja, voilà. Altijd als ik die tegenkom, spreekt hij Brussels met mij. En ik vind dat zo. Heel plezant dat hij dat er nog iemand hem voor mij Brussels te klappen, want dat is niet meer evident tegenwoordig. Het is iemand die er vanuit komt dat ze Brusselers is, dat ze van onze stad heeft, dat ze het Brussels dialect spreekt, dat ze dat geren spreekt. Ze raadt hij duik niet als ze een keer optreedt in Brussel van een keer leken te zingen, per exempel van Lange Jojo. Als kersvers prijsbeest mag Danny Klein met Belgerinkel de Brusselse Beursdag openen. Dat ze de prijs in het beursgebouw mag ontvangen, is best bijzonder. Het is wel de eerste keer dat ik hier binnen mag. En voor een echte Brusselis, voor wie de buzzen, omdat wij zeggen de buzzen, zeer centraal staat in ons leven. Hè, want wij spreken hier regelmatig af. En vroeger stopte de tram hier nog en zo. Dus ja, dat is wel een keer leuk om hier binnen te mogen.